Barbecuen. Iedereen vindt dat dat lang duurt, maar houd dat gewoon simpel, goed, kort. Drink nog één met de matjes. Barbecue vanavond. Vandaag ga ik makreel klaarmaken. Yoghurt, een dressing maken met een beetje piment. Misschien wat gegrilde sla erbij, ik weet het nog niet goed. Maar hoofdbestanddeel is onze makreel. En we gaan die in de barbecue wat roken. Dus dat heb ik gedaan. Een aluminium bakje gemaakt, omdat ik geen had. Ik moest soms zo improviseren. Houtschaveling, wat er een beetje jeneverbessen bij zit. Dus dat heb ik gedaan. Het middenste eruit gehaald. Zet een bakje erin en we gaan gewoon die schavelingen aansteken. Oké, we gaan dat toedoen. Ik hoop dat hij aanstaat, anders ga ik straks nog een keer opbranden. Onze grill van in onze barbecue, die ga ik goed insmeren met olijfolie. Mijn barbecue staat niet op 300 graden. Nee, mijn barbecue staat op 140 graden voor het ogenblik. Omdat ik niet wil dat mijn makreel, hij mag een beetje gerookt zijn, maar hij moet niet volledig haar zijn. Dus mijn grill mooi ingesmeerd, mijn makreeltjes erop gelegd. Ik ga dat niet op de velkant doen, want dat velletje gaat eraan blijven kleven, maar we gaan dat straks arrangeren. Met een arrangeur. Beetje olie. De grill erop. Dus die schaveling gaat ervoor zorgen dat je echt een zachte rooksmaak hebt. Dus roken doe je met houtschilfers. Ik ga daar een truc van de voorbij doen. We gaan daar zo een vuurvaste schotel op gezet, zodanig dat de rook toch iets opgevangen wordt. Maar mijn makreel moet niet volledig gaar zijn, maar moet toch zo een lichte rooksmaak hebben. Je moet altijd maken. Dat mag een lichte rooksmaak hebben, maar je moet je vis nog proeven. Je moet alles dat op je bord ligt, moet je nog proeven. Dat is voor mij de essentie. Ik ga die salade grillen. Ik ga er wat olie op doen. Zo. Zo. Ik ga verder doen met een dressing. Ik ga er een beetje munt in doen. Je kruiden niet kapot kappen. Hè. Fijn snijden, een beetje peperjuin. Het is ook niet de bedoeling dat het een barbecue doet. Dat je zo een heel camionet vol moet hebben. Ook ervoor zorgen dat je niet te veel hebt. We kennen dat ook. Doen we dat nog bij peper. Goed peperen. Nog wat zout. En voor de liefhebbers ga ik daar nog een beetje groen piment in doen. Dus iets gerookt, wat past er dan voor mij goed bij? Een beetje pit en ook wat zuren. Een beetje sap van citroen. Kijk, zo simpel is het. Een pot yoghurt, een beetje pimenten, een beetje munt. Als er geen munt mag, moet je daar van alles in doen. Peterselie, bieslook. Als dat niet schoon is, zijn ze in Kortrijk. Wat doen we nu? Klein beetje olijfolie op. Kruiding, peper en zout. De vis van bij ons, de vette vis. Ik denk dat ik het op die plank ga doen. Wispelturigheid van de chef. Dat gaat lukken, hoor. Straks het min van tafel. Een beetje yoghurt. Gezond, hé, geen mayonaise. Ik ga daar een beetje peperolie op doen. Olijfolie.
met rode pepers bij. Zo voor wat pittig heeft, wat body. En een gegrilde salade. Oftewel zij er ervoor, oftewel zij er niet voor. Je kunt daar ook gewoon salaatje bij geven. Maar ik vind dat wel leuk. Dat heeft zoiets. Nu zie ik het scoren aan toe. Hè. Goed. We hebben een makreel heel zacht gerookt. Een dressing van yoghurt, munt, een beetje piment, peperoni-olie. Gegrilde salade, of jullie maken er gewoon een verse salade mee. Echt lekker. En als je dat niet moogt, dan eet je de graten op. Mijn volgende gerecht is een varkensribbeke. Maar ik ga een salaatje maken van gegrilde boontjes. Met frambozen, pistache. Het is misschien speciaal, maar frambozen en groene bonen, dat past heel goed samen. Dus ik ga beginnen met mijn ribbeke. Hè. Klein beetje olie op, niet veel. Het is al vettig genoeg. We gaan er wat kruiding op doen. Zout. Peper. En nu gaan we dat gewoon op een barbecue goed grillen. Dat moet goed warm hebben en goed gegrild zijn. Hè? Dat vet gaat er een beetje voor zorgen dat dat wat flauwer gaat. Dus wat ga ik doen met mijn boontjes? Die zijn zachtjes voorgekookt. Ik wil die ook een keer grillen. Dus ik ga daar een klein beetje olie op doen. Iedere keer gebruik ik daarvoor olie met weinig smaak eigenlijk voor te bakken. Een olijfolie. En nu ga ik dat ook op die grillen. Er zijn er drie gevallen naar de rechaussee. Oké, wat gaan we nu nog maken? Dat is een marinade voor op mijn ribbekjes te doen. Een beetje bruine suiker. Worcestersaus. Mosterd. Mosterd is goed, hè. En een klein beetje ketchup. Wat ga ik daar nog bij doen? Dat is een klein beetje piment. Piment d'Espelette of cayennepeper. Saus met ballen, zeggen ze dat. En ons ribbeke draaien. Die keer hier zit gewoon vlees. Die marinade. Dus aan de onderkant zijn de benen. En aan de bovenkant van het vlees gaan we dat gewoon mee instrijken. Niet overdrijven, maak dat uw vlees nog proeft. Wat gaan we daar nog bij doen straks? Is een klein beetje ajuin. Oké, we gaan de boontjes uithalen. Die boontjes zijn al zo gegrild. Komt al goed. Dus wat gaan we daar nog bij doen? Framboosjes. Bonen en frambozen, dat past goed samen. Ik weet dat dat niet natuurlijk is voor jullie, maar dat gaat goed. Wat pistachenootjes. Shallotjes of ajuintjes. Niet te veel. En nu ligt een echte, zie. Dat ruikt lekker. Ik vind het spijtig dat het niet kunt ruiken. Voorzichtig van dat been snijden. Dat been in die salade, dat gaan we niet nodig hebben. De rest van het vlees halen we er straks af. Zo. En zo. Gewoon dat vlees daarbij. Zo. Een ribbeke, enkel het vlees. Zachtjes gelakkeerd, gegrilde groene bonen, framboos, pistachenoten en een klein beetje ajuin. En als je dat niet meugt, eet dan weer wat anders. Mijn volgende gerecht, een courgette, spinazie, ricotta en een kokkeneitje. Dus
Slecht kan het niet zijn, hè? Dus wat gaan we doen? We gaan onze courgette eigenlijk opvullen. Een klein beetje van de poep snijden. Zo. Een ronde lepel of een Parisienne lepel. Maar waar dat komt, dat weet ik ook niet, maar van Parijs zeker. Hè? Wat gaan we daarbij doen? Spinazie. Dus wat kan ik doen met mijn spinazie? Ik kan dat fijn snijden of ik kan dat een keer op de grill leggen. Of vooraf koken. Maar ben lui geweest, heb ik dat niet gedaan. Spinazie erin. Broederlijk verdelen. Wat heb ik hier? Een buffelricotta of gewone ricotta. De beste is niet wel genoeg. En zo mooi die ricotta erin. Ricotta en spinazie, dat super. Goed aanduwen, want die spinazie die gaat zakken. Dat is eigenlijk ook onze bedoeling. Wat peper al opdoen. En wat zout. Zo. En zo grillen. We gaan dat niet omdraaien. Poepsempel. Erop zet. Straks gaat die spinazie zakken. Doordat die aan het garen is. Je ricotta gaat ook zakken. En dan gaan we er een eitje in doen. Dus die dekseltjes, ik ga die ook grillen. Zo. Beetje olie op. Ik ging dat eerst niet doen, maar een oetje is altijd leuk. Hè. Dan op het gemak. Zo, terug toe. Wat ga ik daar straks nog op doen? Een beetje parmezaan. En een pimentje. De zaadjes er wat uit. We gaan dat heel fijn snijden. Kunnen dat thuis niet? Gebruik het dan niet. Nog een keer naar mijn courgettes kijken. Ik kijk met een lepel. Ga ik eens zachtjes duwen. Goed te kijken als mijn spinazie aan het garen is. Ik denk van wel. Het is al goed warm. Wat gaan we daarop doen? Van boven een eitje. Dus eiwit eraf. Dooierke. Erop. Toe. Volgende. Eiken. Eiwit eraf. Deurken open. Dooierke erop. Toe. Zo, nog een beetje peper in fijn snijden. Je kunt ook bieslook nemen, basilicum. Past er allemaal perfect bij. Nu wachten achter ons kokkeneiken. Beetje peper en zout. Dus dat is niet de bedoeling dat dat gehaard ei is. Dan moet dat zo schoon lopend zijn. Gaat dat opensnijden, gaat u ricotta hebben, uw spinazie, de courgette. En dan gaat zo schoon allemaal samen. Zo, kijk, je ziet, mijn dooier zo heeft zijn warmte genomen. Zie je dat? Verder mag dat niet meer. Nu gaan we dat piment met die pijpajuin daarover. In en een gaan we dat doetje daarop doen. Doetjes eraf. Zo. Opgevulde courgette, ricotta, spinazie. Een eitje. En een beetje piment en pijpajuin. En als je dat niet mocht, dan het frietkot.